In Holwert wordt er hut werken aan het aanlezen van een nieuwe boatenstuin. En dat wie volgens Tineke Hoekstra echt nodig. Nou, er wie wel een speeltuin, maar er staan maar een paar speeltoestellen in. En ja, die wie net voor jong en oud. Dus toen is het initiatief vanuit het dorp ontstaan. Nou, dit met oors. En toen hebben we een oproep die op Facebook vanuit het dorpsbelang van waar wil u daarbij helpen. En zij is daar een projectgroep kon staan. Nou, hierachter, je ziet wel, ze zijn al druk bezig. Er komen halve nieuwe speeltoestellen. Er in de hoeken komt een mooie kabelbaan. Er komt een klimklautertoestel. Nou, natuurlijk een nieuwe schommel en een wip. Er komt een kruibuis en ja, voor ieder wat wils. De nieuwe boatenstuin is een mooie aanwinst voor het dorp. Ja, hartstikke blij. We hebben een heel grote subsidies daar van kregen, dus ben we super blij mee. Dus dit echt straks een nieuwe speeltuin van €59.000. Dus daar mogen we wel heel trots op wezen, denk ik. En ze zijn goed, mooi en vreed bezig en dan maken ze het sneunen met die vrijwilligers de laatste dingen houden. We hopen dat het gas een beetje heel bloot en dat er vrij snel in boaten worden kan. Maar ja, het is even afhankelijk van hoe het de komende dagen gaat en hoe de speeltuin verrieden wordt. De boatenstuin had nog geen namen, maar daar had de commissie een creatieve oplossing voor bedacht. En we zoeken nog een nieuwe naam voor de speeltuin. Dus alle inwoners van het dorp mogen naam aanleveren via onze e-mailadres info@dorpsbelangholwert.nl. En tot 23 oktober. En er is een leuke prijs voor de winnaar.